Heel erg welkom op deze bijzondere middag hier op het Jaardenhuis Schoterhof. In het bijzonder heet ik welkom Hielke van der Veen, commercieel directeur van Essen Heerenveen, Ben Rienstra en Warner Haan, spelers van het eerste elftal. Heel erg fijn dat jullie hier zijn. Wij vinden het heel belangrijk dat wij de contact zochten hebben met de club. En dat is oorleerlin ongeveer begonnen. En wij willen heel graag met Jim een maatschappelijke verbintenis aangaan waarin wij de supporters informeren kunnen, faciliteren kunnen. En dan moet je denken aan lezingen of iependag. Omdat bij het voetbal is leven, maar bij het leven gaat ik de deur. En daarom hebben wij elkaar zocht, hebben we elkaar voelen. En het strooiveld jit in de behoefte voorzien. En dat vinden we belangrijk. En dit is de eerste stap, Joert.